man aan zijn vrienden en kennis heeft gedaan. Dames en heren, we gaan even kijken. Dus hier, probleem voor jullie STEENBOK oude man met overheid institution. Problematic situatie met jullie STEENBOK mensen, zakenman. Problematic situatie voor jullie STEENBOK mannen met overheid institution, zakelijke dingen, vergadering, problematic situatie. Jullie mannen moet soms wat beslissingen gaan maken. Succes, kom op. Succes na de verdriet. Heleboel van jullie STEENBOK hebben iets achtergekomen en wordt zeer, zeer verdrietig vanwege dat je komt achter dat je vrienden en kennis hebben je teken gewerkt en je komt daarachter in de maand van december en je recognize de oneerlijkheid van je vrienden en kennis, maar je wordt succesvol daarover komt, oké? Emotionally draai je rok en je gaat vooruit gaan in een positieve manier, want je recognize, daar zijn mensen dat je moet achter jou verlaten. En je gaat het, je hebt al besloten om deze mensen laat ik achter mij, oké? Als we bekijken, soms soort van problematische situatie is waar je komt achter dat vrienden heb je echt in je rug gestoken. En ik zie dat je partner gaat echt liefde aan jou steunen, omdat je recognize hoe zeer deceptive een groep of kennis of coworkers was en wat ze heeft gedaan. En ik zie dat liefde wordt aan jou gesteund vanwege dat mensen recognize dat sommige van jullie coworkers en sommige van jullie vrienden hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Je wordt succesvol, groot succes komt op voor jullie STEENBOK over een problematische situatie dat een Ramley of boodschappenman heeft in je leven gebracht. Mensen nou recognize dat deze Ramley of boodschappenman is mentally disturbed en heeft gelegen en bedreigd. Mensen komen achter en gaat even terug en kijken on some sort of a camera and recognize that a physical person is degene dat had de brief genomen. En ik zie verdriet voor deze physical person, omdat mensen nou kom achter en ging even terugkijken en recognize dat deze physical person en zijn vrienden en kennis was degene dat had een brief gepakt. And here, mensen recognize dat deze Ramley of boodschappenman had data en informatie en vertelde weeskal waar de brief en waar de USB-stick was met de kopie van de brief. Nou, dames en heren, hier zie je verdriet omdat een tweeling is nou achtergekomen wat Ramley of boodschappenman heeft gedaan en de leugens en deceptiveness van een Ramley of boodschappen en een tweeling gaat even aan jou vertellen of een tweeling komt hier achter verdriet voor deze tweeling omdat deze tweeling nou recognize dat iets wat hij heeft gezegd tegen een boodschappenman, deze boodschappenman had gelegen en bedreigd. Dames en heren, daar is een situatie waar een weeskal een brief genomen en gestolen. En wat is gebeurd? Jullie boodschappen, mensen, je was gepest door een Ramley of boodschappenman. Deze Ramley of boodschappenman was aan je telefoon en was aan je computer. Deze Ramley of boodschappenman heeft informatie en zit je af te luisteren. Sommige van jullie STEENBOK heeft een brief verloren. Je hebt de brief gekregen. De brief was on een USB-stick. Je zet een kopie van de brief op een USB-stick en een kopie van de brief in een tas. In een portemonnee in je tas. Je ging overal met die brieven. Je laat je portemonnee nergens, oké? 2006, een vriend of kennis heb je opgebeld uit de buitenlanders. En die mensen heb je uitgenodigd voor kerst bij ze thuis in New York.
Je ging naar New York en waarom had je bij hun huis gebleven is dat de mensen zijn je moeders goed vriendin en je moeder is overlijden en deze persoon was daar voor jou. Dus je denkt oké, de nichtje van Engeland is daar en de dokter is daar. Nou, de dokter is de weeskal. Nou, de nichtje van je vlucht binnen. De nichtje van Engeland vloog ook binnen. Jullie kennen elkaar van je klein zijn en dat soort dingen. Deze zijn geen familielid, deze zijn vrienden. Dus je bent daar 2 weken, ben je daar geweest. Je verlaat New York, je ging naar Florida, naar je familie. En je bent in Florida en je vraagt je zoon voor een original brief. Oké? Je zoon zit de brief te zoeken, bla bla bla, kan de brief niet vinden, zo. All of a sudden, je zoon zegt, oh ma, ik heb de brief gevraagd, ik geef het aan mijn vriendinnetje. De vriendinnetje is ook een weeskap. Je krijgt de brief en de brief is niet hetzelfde. Nou, je gaat in je portemonnee om de original brief, om de brief, dan de kopie van de brief te vinden. En wat zag je, is dat de brief was veranderd. Je belt en je vraagt je zoon even komen, omdat de brief wat hij heeft gestuurd in mei, is niet de brief wat je hebt gekregen van de vriendin, oké? Nou, chaos, drama, bla bla bla. Je blijft daar, je zit een situatie uit te zoeken. Je nichtje zegt nee, iemand heeft de brief veranderd, omdat ik weet zo. Ik heb ook de brief gezien. Het is niet deze brief wat we hebben net gekregen. Het is niet de brief. Nou, jij nou zegt, oké, ik heb een kopie van de brief. Ik heb 2 kopieën. Je ging de brief even kijken. En de brief, dat is ook in je portemonnee, is veranderd to de brief. En de USB-stick dat je partner heeft, is ook verdrijven. Oké, we gaan nou een investigeren. We gaan dus even investigeren. Nou, dames en heren. Zie je wat is nou gebeurd? Whatever, deze rammelie of boodschappenman dat was on je telefoon en had een heleboel data en weet waar je ging en bij wie. Betaal deze persoon in New York om en vertel ze waar de kopie van de brief en wat kleur was de USB stick. Dames en heren, het kan niet dat een brief en een USB stick gaat missen. Dus je hebt een brief, de brief is belangrijk. Je denkt, ik druk een kopie af en ik heb een kopie op een USB stick. En de USB stick is zo verwijderen en de brief. Nou, de ochtend voor je ging, zoals de ochtend voor je ging weg, je vriendin en haar nichtje ging vroeg weg. Die komt. Je wordt zoiets 6, 7 uur wakker. Ze zijn daar niet. Je vindt het een beetje raar. Je kijkt buiten. De auto is daar niet. Je belt ze neemt niet op. Je denkt zo raar. Ja, je partner denkt, nou, ik ben blij dat morgen zijn we weg, weet je. En all of a sudden komt ze terug, maar ze kan niet in je ogen kijken. En je denkt, oké, whatever de situatie is. Morgen ben ik hier weg. Ik ga naar mijn familie, weet je. Dat soort dingen. En je ging naar je familie en je recognize dat this ding, dat de brief was gewoon vervangen door een andere brief. Dames en heren, het is een situatie dat is zo verschrikkelijk. En door een rammelie of boodschappenman, die was aan je telefoon en weet waar je gaat en wie je gaat. Maar je moet kijken om de mensen dat jij denkt dat is je vrienden en kennissen. Als die mensen worden betaald om jou te verraden, die verraden je. Maar moet je kijken, waarom? Het is iemand. En dames en heren, ik waarschuw je. Als je opgegroeid met een nichtje of een neefje of je ouders vrienden, kinderen. En die haat je van je jong, blijf uit de buurt van deze mensen. Omdat je recognize van je jong, als je nichtje, je neefje of je zus of je broer die haat je of die doe je dingen, blijf van ze af. Het is karma. Deze mensen hebben haat tegen jou. En het is karma. En ze komt terug in deze leven. Nou, het is een situatie waar deze persoon kent deze mensen. Het is de moeders
de moeders goed vriendin en haar dochter en haar nichtje. Deze zijn mensen dat je weet van je jong bent. En in de tijd je zit om te denken, nee, dit kan niet. Nee, het moet ergens anders, het moet anders. Maar als je kan niet de USB-stick en de brief niet vinden, vind je dat niet. De brief is vervangen met een onderbrief. Dames en heren, vertrouw mensen niet. En ik ga even zeggen, als jij hebt vrienden en ze uitnodigen jou, als je kan bij een hotel dat is dichtbij ze in de buurt, moet je daar gaan. Dit is een situatie dat kost heleboel mensen tijd, heleboel mensen problematieke situatie. En dat iemand kan je zo haten, weet je? En je ziet direct dat ze hebben de USB-stick. En is dat deze man, deze rammelige boodschappenman, was on je telefoon. En on je telefoon en weet alles en wat. En weet precies waar je had de brief verstopt en de dingen. Dus jij en je partner rijden hier, kids, en je separate it, dus als je hebt het kwijt bij jezelf, dat je partner hebt het. En dat USB-stick is ook vermist. Dat kan toch niet als iemand was niet geweten en heeft iemand gevraagd om dat om te doen. En de probleem, je zit daar en het is zoiets als... Het is vorig jaar, je ziet hetzelfde kennis. En diegene zegt, ga je je tas nou overal dragen? En toen zeg je direct ja. En toen was het zoiets als, oh my god. Het is een situatie, dames en heren. Je vlucht naar Nederland, naar New York. Je stapt uit en je neemt een taxi naar huis. Naar het kennishuis. Dus er is geen manier en je hebt je tas onder de vloer van de vliegtuig. Dus je zit naast je partner en dat soort van ding. Je partner gaat niet in je tas, je gaat naar de wc, je komt terug. Je gaat niet weg van je tas, oké? En die informatie was in je tas. En je partner had de USB-stick. Er is niet, want er was geen tijd dat je laat je tas of je partner laat de situatie. En dan we zijn in Florida en we kan de USB-stick niet vinden. Dat kan toch niet? Iemand anders was vertel waar het is en was in een huis or in de brief en de USB-stick genomen. Ik kon niet zo put een poot aan en even lopen weg van jou. Dus dames en heren, een heleboel van jullie komen achter en zitten na te denken en denken, wow. Waarom zou je mij dat vragen? En dan ga je even nadenken, wow. Dat is hoe de brief is vermist. Hey, ik wil hier niet even kijken, maar nou ga ik kijken. Nou, ik vlug van Amsterdam naar New York. Ik stap uit en ik ging hier. Ik heb mijn tas nergens gelaten, bla bla bla. En all of a sudden, 2 weken later, ik ging naar Florida, de brief is veranderd en de USB-stick is missing. Maar je ging nergens. Je ging niet shoppen, als je gaat even shoppen en zo, je had je tas op je rug. Dus iemand moet dat brief hadden geweten waar de brief was en ook de USB-stick. En dan je zet de puzzel in elkaar en recognize dat, wow. Zo. Dames en heren, ga even bij een hotel. Vrienden en kennis, je vindt een hotel in de buurt, oké? Als je hoeft niet naar mensenhuis om te gaan, je gaat echt aan jou vertellen, niet doen. Dit is iets dat hebben mensen zijn leven kwijtgeraakt. Zijn familie, want weet je, then you recognize that there was meer mensen in het spelletje. Kan je nou voorstellen dat je eigen kennis en vrienden heb je zo tegengewerkt? Mensen dat je weet, want je bent zo jong af. Dat kan toch niet? Dus dames en heren,
Mensen nou gaat echt achterkomen dat een weeskal en die gaat echt terugkijken aan camera en recognize dat een weeskal is degene, een weeskal met zijn kennis en vrienden, is degene dat heeft de brief genomen en gestolen. Dames en heren, dit was echt gedaan tegen jou, omdat deze man heeft deze weeskal betalen om de brief te vervangen. Omdat, ik weet het dat die mensen zitten om te zeggen, ja maar deze brief is niet echt. Deze brief was copy. Dit zit niet goed. Deze brief was copy. Geen brief dat zit van 2013. Totdat je gaat 3 jaar achter gaat zo kijken. En we zitten papier en alles om te kijken en zeggen, nee, deze brief was net gedaan. Deze brief was vandaag afgedrukt. Deze brief was niet. Dames en heren, als een brief is doorgestuurd van 2013 en de brief was vermissing en de brief is gevonden in 2016 mei krijg je een kopie van de brief, oké? En jij gaat 2016 en zegt, mag ik de original brief? En de original brief hebben geen doffige dingen. En mensen, want weet je, we zien het en we zitten om te kijken en Maniekje zegt, nee, de brief is niet, nee, deze brief is niet. Deze brief is net afgedrukt vandaag. Je ziet geen creases, je ziet geen floppies, je ziet geen... Deze brief was net afgedrukt. Je smelt het op de papier. Luister nou, dames en heren. Als je hebt papier, er is geen papier. Oké? Maakt niet uit hoe dik de papier is. En papier van de overheid, instituut, het blijft niet zo goed voor 3 jaar dat het is in vochtige situatie gezeten. Dus nu mensen zitten achter te komen dat deze Ramli of Boodschatterman heeft samen met deze weeskal betaald deze weeskal. En weet precies waar de brief is, wat was op de brief. En betaalt deze weeskal de brief te vervangen met een andere brief. En de original copy van de brief dat was aan een USB-stick weg te halen. Dames en heren, je kan niet de brief kwijt aan de USB-stick. Het moet iemand dat weet dat je had de brief en je had aan de enige persoon apart van je partner, omdat je partner is niet zo en je partner ga je niet zo dom erop, is deze Waterman weeskal of tweeling dat was on je computer en on je telefoon en weet alle je vrienden en kennis en heb ze opgebeld en deze weeskal heb je echt goed gedaan. Deze weeskal heeft geld gekregen en was betaald bij deze Ramli of Boodschatter om de brief te vangen en de original USB-stick aan hem te sturen. Dames en heren, volgende keer, voor je gaat ergens, zorg dat je hebt je hotel. Oké, blijf bij het hotel. Mensen willen uitnodigen bij ze thuis, is goed. Ik kom, maar ik heb een hotel al in de buurt geboekt. Oké. Vertrouw de mensen niet en boek geen shab hotel. Ga bij de NR, ga bij de Holiday Inn en dat soort dingen. Deze mensen zorgen, want ze hebben camera overal, dus ze kunnen zien wie en wat is in je kamer geweest. Oké. Dames en heren, er zijn mensen dat ze kunnen lachen met jou, maar je weet niet wat is in zijn hart. En jonge mensen dat je hebt opgegroeid en je recognize dat ze hebben haat tegen jou of jaloezie tegen jou. Blijf op de buurt, omdat het gaat je leven kosten. Dames en heren, ik wens je succes. Namaste.